Besteed je het reinigen van DPF-filters uit? Houd die winst bij jezelf. Breid je aanbod uit met het regenereren van DPF-filters. Dit is tegenwoordig de standaard in moderne werkplaatsen. In plaats van vervangende onderdelen te monteren of filters op te sturen voor reiniging, biedt deze service zelf aan. U kunt een Trackmatic DPF-machine leasen voor slechts €350 per maand. Het complete reinigingsproces duurt ongeveer 45 minuten, terwijl concurrerende methoden tot wel 4 uur in beslag kunnen nemen. Het is een snelle, professionele en kosteneffectieve manier om uw werkplaats te ontwikkelen. DPF Trackmatic. Verdien extra inkomen zonder tussenpersonen.